de historische wedstrijd van 2022. Wij komen van Friesland, maar wij zijn PSV'ers, ja? Dit is de perskamer, Jacob. Maar is het dit googlen? Dat knip je er niet uit. Beste meesken, we zijn onderweg. Waar gaan we heen? Eindhoven. PSV, Heerenveen, kwartfinale van de beker. En Jacob Thomas Mooi. Ja, Hoe is dat? fantastisch uitje natuurlijk. Ah, Heeft zin. zin hoe het achter het scherm natuurlijk contact hier bereiden. Super boeiend. Nee, het is vooral een hele leuke wedstrijd natuurlijk. PSV, Heerenveen, kwartfinale beker. Het kan een historische dag worden of een zware teleurstelling. We zullen shit. Oh, zo'n belangrijke koffietje. Je zit de apparatuur in, zodat we aast live verslag dan kunnen van PSV, Heerenveen. Want we binnen in Eindhoven ook aan. A-locatie, hè? Wat een geweldig plakje, hè? Is het blieft nou mooi dat we Fantastisch. echt een A-locatie hier hebben voor het stadion? Peermeter van het stadion. Begint het al wel bij dit te kriebelen? Het begint heel erg te kriebelen. Waar gaan we nog naar binnen? Ja, we komen hier naast bij de persinggang. Hetzelfde plak altijd waar de spelers van Heerenveen en PSV ingekomen. Ik denk dat ze Ja. dan die zo'n kan binnen, want ik ben nou dik 2 uur van de wedstrijd. Ik ben vrij betierd. Het is volle files onderwijs. Dus ik ga nou naar de persinggang en dan kunnen we kaartjes ophellen. Wat een service net. We zijn Kaartje. legaal weer. We zijn legaal. Helemaal legaal binnen. Eindhoven die gekste. Nou is dat altijd even shit. Waar mag ik alweer het aan? Een gigantisch stadion dus, hè? Dit is wel echt een goed stadion. Ja. Belangrijkste, de catering. Zo. Niet zo goed als in Heerenveen, maar wel lekker. Dit is de perskamer, Jacob. Hier komen alle journalisten van Friesland, ja, de kranten tot de ESPN, NOS. Alle kranten komen hier samen. Een beetje kletsen, een beetje praten, opstellingje opschreeuwen. En dan vervolgens hop, naar de perstribune naar de wedstrijd. Dat is dan wel een leuk idee, Jacob. We gaan naar de boeten en we gaan op ziek bij PSV-sports die het antwoord heeft op de vraag: waar is de beste speler die ooit van PSV en Heerenveen spelen had? Wat is nou de beste speler die voor zowel Heerenveen als PSV gespeeld heeft? Joey Veerman, ja. Ja, dat zeg ik toch Van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy. Ook een legend eigenlijk van PSV, die PSV eigenlijk ook best wel groot op de kaart heeft gezet. Zijn jullie echte PSV-supporters? Ik zal het jou sterker vertellen. Ik ben geboren en getogen in Sneek. Snits! Jawel. Dus we kunnen wel Fries praten. Ja, maar dat kan helemaal een beetje. Nee, joh. Een beetje. Maar ik woon nu al 23 jaar hier in vlakbij. Niet in Eindhoven zelf, maar in het dorpje vlakbij. Van waar ben je, jong dan? PSV. Wij komen van Friesland, maar wij zijn PSV'ers, ja? Wat is de beste speler die ooit voor Heerenveen en PSV spelen had? Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy. Die Klaas-Jan Huntelaar? Nee, natuurlijk niet. Ja, ik hoop er nog een beetje op. Dumfries. Het ik goed niet. Waarin weer bij Heerenveen beter als bij PSV. Eindelijk een keer de feit. En de enige Heerenveen-supporter die ik nou spreek. Ja. Dus, ja, Ja. dat is mijn lievelings. Ja. Ja, Feyenoord had het hier net altijd hetzelfde. Hier natuurlijk meer concurrentie. Wie bij Heerenveen wel echt een man. Dat is wel verschil. Ruud had het bij Bayern natuurlijk fantastisch niet. Succes vanavond. Dankjewel. De bus van Heerenveen die komt erom. Maar zo snel, de bus. Wat is de beste speler die voor Heerenveen en PSV spelen had ooit? Jeffrey Bruma. Feyenoord, man. Kom op, hé. De beste speler die ooit voor PSV en Heerenveen hebben gespeeld. Je mag best jezelf noemen. Hoor ik net van Milan. Ja. Ik denk Van Nistelrooy, toch? Veerman. Jij, Milan? Nee, dat denk ik ook. Maar Arnold staat wel in de top 5. René van der Grijp. Ah, die is nog niet genoemd. Maar is het dit googlen? Nee. Wat is nu de beste speler die voor zowel Heerenveen als PSV heeft gespeeld? Dan schiet gelijk Joey Veerman door mijn hoofd. Maar ik speelde bij Den Bosch, al wel op wat latere leeftijd, met Ruud van Nistelrooy. Ja. Met die waanzinnige carrière die hij daarna gemaakt heeft. Wel een tikje beter dan Veerman. En wat voor spelling? Ik zeg 2-1 voor PSV. Dat knip jij eruit, hè, denk ik. Dan knip ik er heel snel uit nu. 2-1 voor Heerenveen. Dat knip je er niet uit, hè? Nee, die knip ik er niet uit. We zitten nou echt in het meest sfeervolle stukje van het stadion. We gaan nou 1500 trappen naar boven bij de perstribune. Dit is de Magic Box. Bij dit boxje heb ik straks gewoon contact met de studio. En kan ik van Jurgen straks live slagdown van PSV Heerenveen. De historische wedstrijd van 2022. Het is wel zo dat bij de topclubs, dus PSV, Ajax, Feyenoord, Twente, is het qua service echt extreem goed regelen. In de zin van schermpje erbij, bakje koffie tijdens de wedstrijd. Dus daar ben ik wel heel blij mee. We maken de wedstrijd net shell litten en het viel ik net. Het is wel echt één na laatste rij, nog van het stadion. Aan de ene kant super mooi, maar dan gaat het echt een mooi oersjoch van het veld. Aan de andere kant best wel een beetje bieding maar het veld. Ik zit eigenlijk het laatste wat dichter op het veld. Maar ja, goed. Ik heb verder niet te klagen. We gaan een mooi plakje. Kwartier van Jochen begint de uitsturing. Hoe een lieds kwartiertje. Opstellingen hebben we al binnen. En dan geven we om kwartier van Jochen in Faberskargen. En dan Jochen uren beginnen we bij de wedstrijd. En helaas maaien wij van PSV geen beeldmaatje tijdens de wedstrijd. Dus ja, flinke desillusie, Jacob.
4-1, pijnlijk, kansloos, kastje naar de muur. We zijn nu weer waarom in de perskamer. Jocke is hier en mooi. Dit is de backdrop, nemen ze dat. Weer de sponsoren, dus hier maar we interview dan. Ongeveer de Luc Brouwers zit al maar de oren pest te praten. En hier doe ik eerst maar mijn telefoontje, lampje aan. En dan gaan we straks nog even een interviewtje doen met Robbie Veldman, Ringo Meerveld en Klaverboer. Pakt het dan allemaal penalty. Ja, het zijn meidjes die ik gewoon goed hou. Het hoe het een orenwedstrijd werd natuurlijk. Dat wie hem. Eindhoven. Als voetbalcommentator hoop je altijd op een spannende wedstrijd. Dat is het lekkerste. En die eigenlijk al vrij gauw kleren. Dus daar zit ik wel een beetje van. Mag ik nog 90 minuten lang praten bij je spel. Soms minuten lang praten over de wedstrijd die eigenlijk al een beetje spiel is. Hoe voelt het om mooi te gaan? Ik vond het hartstikke leuk. Ja. Het leven van een voetbalverslag jou. Lekker boven in het stadion, Ja, maar maar- hartstikke leuk vak. Ja? Dus als straks een keer mij stopt, dan wist je me te vinden. Ja? Ja, Was zeker. het voor miljoenen? Ja, zeker. Ik ken concurrent. Kom maar bij hoor. Kom maar bij. Yes. Gezellig. Yes.